met een portret van een beer begon ik pas in de afgelopen twee decennia. Daarvoor deed ik het nooit. Het was een onderdeel van een stilleven vroeger. Het is ook een stilleven. Ik heb hier één hele grote beer en die doet het nog. Wil je het horen? Heb je wat gehoord? Nog een keer. Hoor je wat? Ik laat hem iedere dag een keer brommen. Weet je, sommige beren die zijn al zo kapot. Dat je ze moet bewaren, want die kan je niet aan een kind geven. Maar ik heb ook een aantal beren die nog zo verschrikkelijk goed bewaard zijn gebleven. En daar heb ik alweer een, die hebben al een nieuw leven.